Goedemorgen, ik mag vandaag weer beginnen aan dag 4 van Maak het Woord. En vandaag zien we te gast in Baarlo. We gaan nou even naar de voordeur wandelen. Even kijken of er iemand open doet. Nou, het wordt echt hartstikke spannend, want even kijken of alles wat klopt wat ze mee door hebben gegeven. Het is even een stukje lopen. Jongens, wat is het koud. We zijn er bijna. Nog een klein stukje, dan kunnen we aanbellen. Ben benieuwd, wat spannend hier. Ik zie dat we bij de familie Helders zijn. Komt er al iemand? Ik zie nog niks bewegen. Ja, ik hoor wel geluid. Mevrouw moet lachen. Goedemorgen. Wij zien van Omroep PNM. Ja. En we komen ook verrassen. Zouden we dat binnen mogen doen? Ja, kom maar. Ja? Oké, we lopen even door. Het is koud, hè? Het is heel koud. Lekker weer, hè? Het is wel fijn weer. Ja, dat klopt. Want het is wat te koud. Het is inderdaad heel koud. Kijk, hè? Lap het op. Mag je... De kamer is prima. Kom maar. Heb je enig idee waarom dat we heel bezoek zien? Ja, de kinderen kwamen net al met een paar en die zeiden van... je moet de tafelgrotter dekken. Ik zeg, oh, wat is dat dan? Ja, dit is onze trouwdag, hè. Dus Vandaag? vandaag, ja. Och, Ja, maar getrouwdag, hoe lang zit je getrouwd? 23 jaar. En je weet zeker dat dat echt is, want ik heb contact gehad met de kook uit Baarlo. Goed? Ja? De kook. Ja, en Ja. ik huur dat je al eerder getrouwd ziet geweest. Oh, wat de boer Roelof. Ja, Ja, met Ria van Keunengraad. Keunen, ja. Ria. Wonen Panningen. Maar dit Ja. huwelijk is dus wel... Dit is... Wel geldig. Ja, dit is een echt huwelijk. Dit is 52. 52 jaar. 52 jaar, ja. Weet je ook hoe ze dat een huwelijk nemen? 52, nee, dat weet ik niet. Het is het tourmalijnen huwelijk. Oeh. Oh, is dat weer wat En nieuws? het tourmalijn is een heel speciaal mineraal. En dat staat voor een heel speciaal huwelijk. Zo. Oh, dan moeten we eens maar goed hoor je dit jaar dan, hè? Nog meerdere jaren hoop ik, ja. Ja, dat nou, hopen we veel, hè. dat hopen we, hè. Ja. 52 jaar, hoe heb je dat gedaan? Ik zou niet weten, gewoon geleefd, gewerkt en ja, de motor in, hè. Ja, wat zeg, jawel, maar het goed gegaan. En wie denk je dat die verrassing bezorgd heeft? Ja, ik denk de dochters, hè. Ik heb 3 dochters, dus zal best wel eentje ervan, was de want kokstoof, daar hè. zien die wel goed in. Eén van de dochters heeft het inderdaad Ja, bekokstof ja. en dat was Astrid. Ja, dat dacht ik wel, ja. Ja, Die van de donderste bij, ja. Nee, maar dat duidt ook het meest. Het duidt mantelzorg voor ons. En, jawel. fijn. Ja. We hebben een hele leuke verrassing voor u. Oké. Die ga ik ook nou overhandigen. Ja. Oh. Ach, ja, leuk. Allemaal. Oh, vandoor de tafel groen Ja. was de dek. Ja, leuk. Echt allemaal lekkere dingetjes erin. Ja, dat zie ik, ja. En het werd ook aangeboden door Bakkerijen Bulken uit Helden. Fijn. Ze hebben het met veel liefde samengesteld voor u. Dus ik Heel zou fijn. zeggen, geniet ervan. Ja, doen we. En ik zou zeggen, hele fijne feestdagen. Ja, dank je Fijne wel. roets in het Zie jou nieuwe jaar. allemaal. Ja, dank je. En nog vele jaren. Ja, dat hopen we. Dat Dank je hopen wel. we. We gaan ervoor, hè. Zo is het.